Goedemiddag, ik ben Ria de Keuning van Park Welgelegen te Katzand. En ik ben eigenaresse samen met mijn man van dit park. Dat al meer dan 75 jaar bestaat. Al 3 generaties lang. En wij hopen onze zoon ziet zitten om de 4e generatie dus als opvolging over te nemen. Paasweekend, hoef ik niet te vertellen, was erg koud. Niet tegenstaan hebben we toch best wel heel veel gasten gehad en een goede bezetting gehad. Duitsers laten zich niet verslaan voor de koude, kleden zich warm aan, het strand, de markten overal en echt best veel bezoekers. En wij ook.